Mensen breken de tent af. Ja, het was echt een fantastische avond. Een hele mooie voorstelling. Een van de mooiste musicals die ik ooit gezien heb. Heel uniek, prachtig. Grandioos, echt grote klas. Jezus en zijn kruisiging, maar dan door de ogen van Judas. Waarbij het goddelijke eigenlijk van die man wordt afgehaald. De laatste dagen eigenlijk tot aan de kruisiging. En het verraad van Judas en eigenlijk de leidingsweg tot het einde. Ik heb bij verschillende scènes kippenvel gekregen. Een hele emotionele rollercoaster. Geweldige acteurs. Muziek was fantastisch, orkest was fantastisch. Van de ene uiterste naar het andere uiterste. En Hele heftige, intense muziek en dan maar naar een heel kwetsbaar moment. Met zo'n groot orkest en met deze stemmen. Ik vind het echt een van de beste voorstellingen die ik heb gezien. Ik vond de Jezus een geweldige vertolker. echt een voorstelling die je gezien moet hebben, één keer in je leven. Ja, ik merk dat heel veel mensen naar deze productie kijken vanuit waar ze zelf staan in het leven. Dat is me echt in mijn ziel. Heel uniek, het decor en techniek is echt super vet toegepast. Wat aan zich heel simpel lijkt, maar wat echt ingenieus in elkaar zit. Jesus Christ Superstar 2.0 vind ik het. Ik denk dat je gek bent als je er niet naartoe gaat. Deze voorstellingen wil je gewoon niet missen. Als je er niet gaat, mis je echt gaat. U had gisteren die kaarten al moeten kopen, denk ik.